Met het thema te land, ter zee en in de lucht giet de optocht van start in Jesternij-Tjerk. De stoet luts daarna langs Nes, Peersens, Ljussens, Marre, Anjem, Mitselewier en Nijewier. Een feestelijke tocht. Mooi waken, of net? Ja, treffen we het mooi mee. Hebben deze wijn mij zien al maken? Ja, Hoe wie je dat? nou, dat is wel gezellig. En nou, hoe wie je dat omdat de meisjes zien? Hij hem er al lang hoe die? Ja, ik denk niet heel hier of zo allemaal. Zo. Ja, En we best dan al je net met waanden. nou, met het vliegtuig en nou, het speelt wat stevig, meidje. Ja, de bovenverdieping moest helemaal erop gebouwd worden. Nou, de zijkant en het vliegtuig. Oké. Ja, er zit wel werk in. Als de helm op, dus het is veilig in ieder geval. Ja, ja. Er al wat gebeurd. Geniet je hem er wat een beetje van? Een mooi wijntje, mooi machinaal maken. Je moet wat gezellig gaan met het feest nou. Ja. En dan, Wat hoop je hem dat het publiek ervan vindt? ik dacht dat ze het wel mooi vinden. We gaan prijs. Ja, we gaan prijs. Dus, Wat voor prijs? ja, dat weten we niet. Er staat een vraagtekentje boven. Dat is nou spannend. Ja, dat nog wel. Maar we met je even naar de tent daar. Wat hoop je hem? Eerste? Aha. Ja, het zal net worden, maar Nee? ja, die horen daarachter die weer volle groter. Volle mooier. Maar wat is hier zo mooi, jongen? Nou ja, gewoon mooi eigen een beetje leuk doen en zo. En machinaal, mooi gezellig. En dat wat. Mooi wijn, ja? Ja, mooi optocht. Ja, vorig jaar trailing nog in mijn waarde, wie het eindigt. Maar het is nu prachtig. Maar we gaan normaal nog even naar Peersens en naar Metselier en dan kunnen we ze nog maar even zien. Ten jaar je leeft ervoor, hè? Ja. Om die wijn te maken en mee te doen. En het hele dorp is versierd. De tuin ben versierd. Mijn zoon dat mooi, die maar even supporteren. Jouw zoon had ik mij willen aan het meisje van een wijn. Ja, dat is ook mooi, die het maatje van een wijn, ja. Hoe ging dat? Nou, knap toch niet.